De vermiste kinderen. Om 4:30 wordt iedereen opgehaald. Nou ja, niet iedereen wordt opgehaald. Sommige kinderen zitten nog te wachten. Komen jullie ouders ook nog? Ja, juf, die komen er zo aan. Maar die komen niet. De kinderen wachten nog meer. Waar blijven jullie ouders nou? Moet ik anders even bellen? Nee, juf. Het hoeft niet. Ze komen er zo aan. Ik weet het echt zeker. Als je het niet heel erg vindt, ga ik even een kopje koffie pakken. Geen probleem hoor, juf. Pak het maar. Hé hey jongens, we moeten nu snel een brief schrijven, anders komt ze er straks achter. Zijn maar een briefje dat we al zijn opgehaald. Er moet er snel een briefje geschreven worden, voordat de juffrouw terugkomt. Kom jongens, we gaan er vandoor. Door het briefje denkt de juf ook echt dat de kinderen zijn opgehaald. Alleen de volgende dag op school... Oké, goedemorgen allemaal. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Nou juf, allemaal. We missen er nog een paar. Juf, zijn ze ziek of zo? Ik heb geen idee. Ik heb niks van ze gehoord. Nou juf, ze zullen zo wel komen. Van de kinderen is nooit meer wat vernomen. 3 jaar later op school... Ja, het is weer een dag van rotzooi opruimen van al die kinderen. Maar ik heb een plumeau bij, dus het komt helemaal goed. En ik heb mijn karretje bij, dus we gaan alles fijn schoonmaken. Wat ligt er toch weer in rommel? Wat een rooi rotzooi. Wie maakt nou zoveel rotzooi? En zo ook in de keuken. Huh? Wie heeft dit nou weer gedaan? Wie heeft die handdoeken gebruikt? Jongen. De poetsmannen gaan vol goede moed verder met poetsen. Maar als we bij de trap van de zolder komen... Wie heeft dit nou weer gedaan? Niet weer, hè? Ook daar is een grote puinhoop. Jongen. Wat een schande, die rotzooi. Jullie lijken net wilde zwijnen. Het lijkt helemaal nergens op. Ja, ik weet het ook niet. Ik zal het even vragen. Ja, doe dat maar. Ja, jullie hebben alleen maar sloddervos in deze klas. Wie heeft er iets mee te maken? Nou, zij weten het ook niet, maar we zullen erop gaan letten. Jongen. Die dag mogen de kinderen de filmmiddag klaarzetten. Hé, ik heb wel zin in de bioscoopmiddag morgen. Ja, dat wordt super cool. Echt vet die film met George Clooney. Ja, en met Brad Pitt. Oh, Brad Pitt, die vind ik ook wel leuk. Kom jongens, we moeten echt aan het werk. Hé, hey, hoor je dat geluid? Ja, dat zijn wij die de tafels aan het verschuiven zijn natuurlijk. Hé, hey, dat hoor ik ook. Is het niet op de zolder? Ja. Kom, we gaan kijken. De kinderen gaan stiekem op zolder kijken. Ja, volgens mij wel. Stil, wat is er? Wie zijn jullie en wat doen jullie hier? Er wordt een groep kinderen op zolder gevonden die daar helemaal niet thuis horen. Nou, wij wonen hier. Huh? Wonen hier? We hebben helaas allemaal geen ouders. En toen zijn we hier naartoe gegaan om hier te wonen. Hebben jullie al die rotzooi gemaakt? Ja, we moeten ook eten en drinken. Maar willen we dan helemaal niet meer naar school? Jawel, maar we hebben geen ouders, dus daarna kunnen we niet naar huis toe. En dan komen jullie met ons mee naar de klas, dan kijken we wel wat er gebeurt. En niet veel later komen de kinderen met z'n allen naar de klas. Nou juf, je ziet dat we nog meer kinderen hebben meegenomen. Ja, inderdaad. Wie zijn dat eigenlijk allemaal? Nou jongens, zeg het maar. Ja, juffrouw, kent u ons nog? Laat me eens kijken dan. Ja juf, wij zijn het. De oude leerlingen. En we hebben eigenlijk 3 jaar op zolder gewoond. De juf is heel blij de kinderen weer te zien. Die vertellen hun hele verhaal. Het is tijd voor de filmmiddag. Welkom jongens en meisjes bij deze filmmiddag. We hebben zelfs de schoonmakers in ons midden. Yo, ik ben er. En we hebben nog een verrassing. De weeskinderen zijn ook hier. Hoi. En ik heb nog 1 verrassing. Een hele grote, speciale, super vette verrassing. Wat dan? Wie zijn ze dan? Helemaal uit Amerika. George Clooney en Brad Pitt. Oh mijn god, wat zijn ze toch zo knap. Hey, ik ben Brad Pitt Jr. en I'm talking a little bit Nederlands. Ik ben George Clooney, ik spreek ook een beetje Nederlands. En wij zijn hier niet zomaar, want wij zijn hier met een really special reden. Wij komen voor de 5 weeskinderen. Oh echt? Komen jullie voor ons? Wij komen jullie adopteren. Nu hebben ze eindelijk een eigen huis. De klas is ontzettend blij voor de weeskinderen. Ze hebben eindelijk de familie waar ze recht op hebben. En nu is het tijd voor de filmmiddag.